Belachelijk. Oké, tijger, we moeten ons haasten als we nog op tijd bij Chloe willen. Waar komt die kalkoen nou weer heen? Hé, vogelvriendjes. Wat is dat? Wiegel, wiegel, eerst te zien. Waggel, waggel, dan weer daar. Wiegel, wiegel, waggel, waggel, wiegel, wiegel, waggel, waggel. Nog waggelen met elkaar. Yeah, in de kalkoenenpas. We lopen in de kalkoenenpas. Yeah, in de kalkoenenpas. Zo loopt deze kalkoen door de stad. Kijk eens aan. Hij is daarin, hij is daarin. Nee, hij is weer daar. Jongen, dit is echt een kalkoen zonder kop. Luister eens, puppies, heb je dit al gehoord? Woe, zing je liedje, tijger. Deze kalkoen is maar een nieuwsgierig soort. Van nieuwe dingen kun je nooit genoeg krijgen. In de kalkoenenpas. We lopen in de kalkoenenpas. Yeah, in de kalkoenenpas. Zo loopt deze kalkoen door de stad. Yeah, in de kalkoenenpas. We lopen in de kalkoenenpas. Yeah, in de kalkoenenpas. Zo loopt deze kalkoen door de stad. Leuk dat je zo nieuwsgierig bent, tijger. Maar we moeten naar Chloe's huis zodat je model kan staan. Ik heb geen energie meer om verder te gaan. Oké. We hebben zoveel tijd verloren door achter tijger aan te rennen, dat we nooit meer op tijd een andere kalkoen vinden voor Chloe.